kunstenaars en verzamelaars Hendrik Willem en Sientje Mesdag bouwden in 1887 naast hun huizen museum, dat we nu kennen als de Mesdag-collectie. Hun eigen schilderijen hingen gemoedelijk tussen hun verzameling van voornamelijk Nederlandse en Franse kunst. Het echtpaar kocht vooral schilderijen van de Franse School van Barbizon en van de Haagse School. Wat die kunststromingen verbond, was het buitenschilderen, midden in de natuur. De Mesdags verzamelden ook andere objecten. Zo kochten ze veel Japanse voorwerpen en bijzondere kunst uit Perzië en het Ottomaanse Rijk. Ook hun collectie keramiek van de ontwerper Theo Kolenbrander was ongeëvenaard. De Mesdags werden pas op latere leeftijd kunstenaar. Na twee erfenissen konden zij fulltime gaan schilderen en kunst kopen voor hun museum. Hendrik Willem schilderde de zee. Sientje vooral landschappen en stillevens. Ze woonden midden in hun werkgebied. Hun huis aan de Laan van Meerdervoort in Den Haag grensde toen nog aan bos, duinen en strand. De Mesdags exposeerden hun werk in binnen- en buitenland en het kwam ook te hangen in hun eigen museum. Benieuwd geworden? Kom eens langs in de Mesdag-collectie.